van de gewone Iraniërs die gewoon de rechten willen genieten die wij hier in Nederland zo gewoon vinden. Vrijheid van vereniging, vrijheid van meningsuiting, gewoon de straat op mogen gaan om je mening te uiten en eerlijke verkiezingen. Dat is wat Iran nodig heeft. Daar zet u zich voor in en daar zet ik mij voor de SP in de Tweede Kamer in. Ik weet dat wij dat niet doen om de mensen hier te plezieren, maar om de democratie en de mensenrechten in Iran een dienst te bewijzen. Dat doen wij vandaag, dat doen wij morgen en dat zullen wij doen zolang het dat nodig is. Dank u wel. پشت مردم وایستادن از مردم ما دارن دفاع میکنن سپاسگزاری کنیم خواهش میکنم دوباره این نظم رو برقرار کنیم برگردیم سر جامون اون دایره رو حفظ کنیم که بتونیم همدیگه رو بهتر ببینیم